internet. Zo, ja. Een aantal uitzendingen terug hebben wij in het programma misschien wel de grootste fan van Vivianne Miedema gehad. En dat is Tim. Ik heb namelijk gehoord dat jij mega fan bent. Zeker. Van? Miedema, ja zeker. Nummer 9. Ik woon ook op kamer nummer 9. En dan dachten wij, nou heeft hij alles, behalve een handtekening. En Tim, ik zou dat kunnen regelen voor je, maar ik kan het niet beloven. Maar hier achter mij, dat is het stadion. En op dit moment is het Nederlands elftal het veld aan het inspecteren voor de wedstrijd. En over het algemeen kom je er niet zo snel bij. Alles in werking stellen om hier een handtekening van Vivianne neer te zetten. En misschien wil ze er ook nog iets liefs op zetten. Dus kom op. Een videoboodschap binnen van Veerle, dus kijk maar even mee. Hoi Marije, ik ben Veerle en ik ben super groot fan van Sari van Veenendaal. Alleen in Veenendaal hebben ze helemaal niks van Sari van Veenendaal. Dus ik zou zeggen heel graag een standbeeld in Veenendaal willen van Sari van Veenendaal. Marije, top als je kan regelen. Doei! Ik heb vandaag dus met Veerle afgesproken, hier op een voetbalveld in natuurlijk Veenendaal. En wij zijn Zef Sport, dus dat gaan we gewoon lekker regelen. Hey Veerle. Hey Marije. Hoe zie je dat standbeeld voor je? Nou, heel groot en van steen. Oké, groot en van steen. Ja. Oké, nou ik heb iemand gebeld. Ze is onderweg. Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Okay, let's do it. Hey Celine. Hey, goedemorgen. Wat fijn dat je zo snel kon komen. Ja, ik heb mijn best gedaan. Hi, goedemorgen. Nou, Veerle hier, die wilde zo'n heel groot standbeeld. Ja. Maar waar is je steen? Ik heb het anders meegenomen. Kom eens kijken wat ik wel heb meegenomen. Zand? Ja, zand. Maar hoe gaan we dit nu doen dan? Ja. Als we het van steen gaan doen, dan zijn we over 3 weken zijn we nog niet klaar. Het moet natuurlijk nu snel klaar. En nu gaan we een heel mooie zandsculptuur maken. Dat gaat lukken vandaag. Hey, wat voor moois zal ik ervan maken? Nou, Sari van Veenendaal maakt altijd mooie reddingen en dan houdt ze die bal altijd klem vast. Het is eigenlijk een leeuwin met een bal die ze bij zich heeft. Ja, dat vind ik een supergoed idee. Heb je een beetje inspiratie ervoor? Dat gaat helemaal goed komen. Ik ben de nieuwe Sari van Veenendaal. Oké, Marije. Dit is de nieuwe Miedema. Kom maar, Marije. Je kan dit. Ja, en je wilt dus een standbeeld of zo'n sculptuur van Sari, maar waarom eigenlijk? Ja, zonder haar waren we nog nooit zo ver gekomen en ze kan supergoed keepen, dus daarom. Daarom eigenlijk, want je wilt haar een soort van eren dan? Ja. Ja, ze is gewoon de allerbeste. Ja, ik vind van wel. Ik denk dat het tijd is om even te kijken bij het standbeeld of het zandsculptuur. Ja. Gaan we even kijken? Zeker. Dat is een hele mooie leeuwin. Ja, vind je hem vet geworden, hè? Ja. Hij is groot, man. Nou, ik ben al best ver, maar ik moet echt nog een hoop. Ik denk dat hij af is, of niet? Ik denk het ook. Ik denk het ook. Oh, niet? Nog Sari. We hebben nog een kerst op de taart. Kijk. Deze zetten we ervoor. Ja, zet meneer. Nog een stukje terug. Hierbij openen we het standbeeld. Zandsculptuur. Van Sari van Veenendaal. Ja, hij is daar! Ik denk dat we even een fotootje moeten maken en even naar Ron en Sari moeten sturen. Even er allemaal erbij. Ja. Ik ga hier. Oh, ja, oké. Okay. Ja. Yes. Hier is dus de persconferentie. Hier verzamelt de hele wereld zich om een aantal vragen te stellen aan 3 spelers straks. Nou, en al die mensen, die mogen ze allemaal 1 vraag stellen. Yes, centrum mijn castro, please. Mogen jullie zelf bepalen met wie je op de kamer ligt eigenlijk? We hebben wel een beetje invloed op bij wie we op de kamer mogen liggen. Vooral voor zo'n groot toernooi. Want op een gegeven moment, volgens mij liggen we nu al 6 weken bij elkaar. Ah. Dus als dat met iemand is die in de ochtend om 7 uur opstaat in plaats van, ik 5 minuten voordat het ontbijt eindigt, is het wel fijn als je bij iemand ligt die een beetje hetzelfde ritme heeft. En ja, daar hebben we zeker wel een beetje invloed op. Sari, jij ligt niet bij Loes, denk ik, op de kamer. En dan nu de quizvraag van vandaag. Ik heb aan Sari gevraagd, met wie lig je op de kamer?
Is dat A, Merel? Is dat B, Jill? Of is dat C, Jackie? Als jij denkt te weten wie op de kamer ligt van Sari, ga naar het onderstaande adres. En wie weet, win je wel, is een prachtige receptiepotbal. Ah, gisteren tekende ik een mooie Mona Lisa, maar wie was het? Dit was Anouk Dekker. Ben jij nou benieuwd of je deze mooie tekening gewonnen hebt? Ga naar het onderstaande adres. En wie weet, is hij voor jou alvast gefeliciteerd. Zapsport is er ook online. Na dit Zapsport WK-journaal ben je weer helemaal bij. Heel eerlijk gezegd, op vakantie doe ik helemaal niks. Ik heb zeker heel wat blunders gemaakt. Ben ik hier in de meest oranje klas van Nederland? Ja! Volg ons op YouTube en Instagram. Nou Tim, ik ben inmiddels in het stadion. Alleen wij hebben geen aanvraag gepleegd. Ik ben Bill heel dichtbij, maar zij inspecteren alleen het veld. En zoals je ziet hier, al die camera's, die staan hier alleen maar om foto's te nemen. Maar echt iets vragen mogen we ze niet. Maar ik ga wel mijn uiterste best voor je doen, want die bal die moet wel ondertekend worden door Vivian. Dan heb je de handtekening van hem. Ik zie Vivian daar wel lopen. Lisa, welkom bij de Oranje Barbecue. Dankjewel. De bedoeling is om zo'n hoog mogelijk hamburgers te maken. Elke laagje is een punt. En valt die om, dan moet je zo snel mogelijk opnieuw beginnen. Ik zou zeggen, kleed even om. Een beetje kok doet eerst een schort aan en dan de muts op. Oh. Oh, ik niet. Zo of zo? Zo kan ik. Ik zou hem zo doen. Ja, zo. Oh, het gaat wel. Oh. Nou. We gaan barbecuen. Wie bouwt binnen de tijd de grootste mega XL-burger? Hij moet zo hoog mogelijk en in de juiste volgorde. Aanvallen! Klaar? 3, 2, 1. Ja, begin met een beetje sla en dan een plakje kaas gezellig. Burger, en spek. Een burgertje en dan een stukje spek. Gezellig, een stukje spek. Ja, ja. Lekker hoor. Okay. En daarna tomaatje. Een tomaatje, heerlijk zo, ja. Hij mag niet vallen. Augur. Gespeeld is al 30 seconden. Dit is lekker. Een augurtje erbij. Oh, en dan een stukje brood. Een stukje gesteld. Hey, dit gaat heel goed. Yes. En een plakje sla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 punten al. Oh. Oké, wacht. Goed. Dan heb je hier de goede gevolgorde blijven houden, hè, jongens. Hè? Ja. Ja, slaatje en dan een plakje kaas erbij. Ja, dat is goed. Deze gaat fantastisch. Jullie burger. Hebben nog iets minder dan zo'n halve minuut. Spek. Oh, mijn god. Spek erbij. Ja? Gezellig. Oh my god. Oh my god. Nog 10 seconden, jongens. Een beetje doorgaan. Een beetje door. Ja. Kom op, leg neer. Leg neer. Dat kan jij. Ja, die andere erop. Goed zo. Die er ook op. Nog 5. Tja, leg hem op. Oh my god. Oké. Okay. Nou, we gingen heel goed. Ja, het begon heel leuk. Ja. Maar dit ziet het dus, eindigt echt. Het eindigt, ja. Ja, ik ga het hier even doorkeren, want wat de naam ook alweer, dat ik moest snel opschrijven. Ja. Kuikentje of zo. Kuikentje. Team Kuikentje. De Kuikons. Nee, jongens. 0 punten. Maar ik wil wel even zeggen, we hebben dit wel kakelvers goed gedaan. We hebben een kakelvers broodje gemaakt. Kakelvers staat op dit moment. Ja, maar dat maakt niet uit. We hebben andere kwaliteiten. Tijdens het WK vrouwenvoetbal is Zapsport er elke dag. Ja! Wat gebeurt hier nou? Dit zie je morgen. Oh. Nee, dit gaat echt goed. Zo, dat is lastig. Dit is wel lastig dit, hoor. Ik heb er nooit zo'n slecht excuus ook gehoord eigenlijk. Kijken dus. Ik zie Vivian daar wel lopen. Zal ik zwaaien? Zal ze het? Komt ze nou naar me toe? Daar komt ze aan. Tim, deze is voor jou, man. Wij hebben een jongen die is zo gigantisch fan van jou. Hij heeft inmiddels een dekbed van je. Hij heeft een foto. Hij heet Tim. En hij heeft alles behalve een handtekening. Krijgt hij van jou een handtekening en wil je dan opzetten lief voor Tim, als je dat wil? Liefst voor Tim. Wat heel lief van je. Kijk eens. Ja, dankjewel. Hoi Tim. Eindelijk ook de handtekening zo meteen binnen. En ik hoop dat je voor de tv mag zitten om ons aan te moedigen. Doei doei. Hartstikke goed. Nou. Hij is voor jou en daar staat hij voor Tim van Vivianne. Ben je blij? Want nu naar je toe.